Waar veel Limburgse fruitboeren voor vreesden is dan toch gebeurd. Rusland stopt 1 jaar lang met het importeren van fruit en groenten uit ons land. Dit nieuws van begin augustus sloeg in als een bom bij vele fruittelers in onze provincie. Een oogst van 340 miljoen kilo peren zal moeilijk verwerkt geraken dit jaar. We gaan moeilijke jaren tegemoet gaan. Momenteel ligt de prijs onder de kostprijs, wat eigenlijk voor onze telers economisch zeer zwaar is. Ook emotioneel zeer zwaar is, omdat ze geen inkomen hebben waar ze toch eigenlijk een jaar lang voor gewerkt hebben. En wij verwachten wel dat de komende jaren niet de gemakkelijkste jaren gaan zijn. Vanuit alle hoeken van de provincie kwamen steunbetuigingen, zoals bijvoorbeeld deze perenselfies. Maar ook de fruittelers zelf zitten niet stil. Bij het bedrijf Fruitsnacks in Nieuwerkerke maken ze nu speciale perenpakketten voor bedrijven. Een perenpakket bestaat uit 7 of 10 kilo peren. Er zitten 3 soorten Belgische peren in, de Durando, de Doyenné en de Conference. Daarnaast steken we daar ook een folder in waar die 3 soorten uitgelegd staat wat dat juist inhoudt. Omdat de meeste mensen kennen eigenlijk alleen maar de Conference. Met aan de achterzijde ook 3 recepten die men kan gebruiken. Dus de bedoeling is toch wel meer de mensen aan het peren eten te krijgen. En dat is nodig, want in vergelijking met andere landen eten wij te weinig fruit. Wat peer betreft zitten we eigenlijk met een consumptie van rond de 3 kilogram per hoofd per jaar, wat eigenlijk vrij weinig is. Zeker als we dat vergelijken met de Zuiderse landen, gelijk Italië, Spanje, ligt dat eigenlijk rond 12 kilogram, wat 4 keer zoveel is als eigenlijk hier in België. Dus we hebben eigenlijk nog wel ruimte om meer peren te kunnen eten. Deze perenpakketten zijn dus een stap in de goede richting. Op zich is dat wel een succes. We hebben ongeveer 6 ton peren zo kunnen wegwerken, maar in de gehele perenoogst is dat toch maar een druppel op een hete plaat natuurlijk. Maar het gaat dus vooral naar een positief signaal en naar bewustwording naar de consument toe dat er ook Belgische en lekkere Belgische peren zijn. Ook bij fruitbedrijf Nickmans in Halen kwam het nieuws van het Russische embargo hard aan. Je moet weten dat in ons bedrijf toch 80–90% naar Rusland ging. Als dat wegvalt, dan denk ik wel dat je weet wat impact dat heeft. En nu zitten we allemaal op de Europese markt. Elke teler zit op de Europese markt. Dus eigenlijk zijn we concurrenten van elkaar geworden. En dat is wel spijtig. En omdat stilstaan achteruitgaan is, startte Mark samen met het ILVO, het Instituut voor Landbouw en Visserij, onderzoek met het persen van peren. Ja, voor mij was het zoiets van een stok achter de deur te hebben. Moest het goed komen, ja, dan heb ik iets ondernomen dat misschien toch iets zou worden. En moest het niet zijn, ja, dan had ik toch nog een product voor sap van te maken. Om het perensap tot een goed resultaat te krijgen, werd er gebruik gemaakt van deze spiraalfilterpers. De spiraalfilterpers is een innovatieve technologie die maar recent is ontwikkeld in Duitsland. We hebben een 3-tal jaar onderzoek gedaan in Vlaanderen en we hebben gemerkt dat er toch wel vrij veel interesse is van de sector. Het unieke aan dat proces is dat er zuurstofvrij kan geperst worden. Dus dat betekent dat je geen oxidatie of afbraak krijgt van de gezonde moleculen erin en dat je eigenlijk alles kan in je sap terecht laten komen. Dus een perfecte bewerking zonder afbraak van wat er in het fruit zit. Jammer genoeg is er maar 1 nadeel voor het fruitbedrijf van Mark. Kleinschalig kunnen we het niet doen eigenlijk, omdat de kostprijs van zo'n persmachine is enorm duur. Dus wij zien het eigenlijk groter, dat we een winkelketen erachter krijgen en dan zijn we denk ik wel vertrokken. Dus misschien vinden we binnenkort dit perensap in de winkelrekken.